En de Surinaamse bierbrouwerij heeft gisteren haar nieuwste bier, genaamd Sol Cerveza, gelanceerd. De launch vond in een gezellige sfeer plaats aan de Van Sommelsdijkstraat. Volgens Ed Wegemans, managing director van de Surinaamse bierbrouwerij, willen klanten en consumenten in deze tijd meer keuze. Dit kun je ze geven door nieuwe merken en verpakkingen te introduceren, zodat de consument die door de economische terugval gedwongen is keuzes te maken, toch nog kiest voor jouw product, zegt de managing director. Het succes dat de bierbrouwerij de afgelopen jaren heeft geboekt, is te danken aan het vertrouwen dat de gemeenschap het bedrijf schenkt. Aldus Wegemans. Sinds 2016, sinds januari, hebben wij een heel groot aantal producten geïntroduceerd, waaronder Radler, zeer succesvol in 50 centiliter blik. Daarna hebben wij Desperados geïntroduceerd, Regular en Red, waarbij de Red een enorme vlucht heeft genomen. Vervolgens in december 2016 hebben wij Stranambiri geherintroduceerd in 50 centiliter blik. Recentelijk Heineken in 25 centiliter blik. Tegen een prijs van 7 SRD. Dan kun je, voor 7 SRD heb je een Heineken in je hand. Dat past precies in die strategie die ik eerder uitlegde. En daarna hebben wij Radler 33 centiliter blikje geïntroduceerd. En vanavond dus Sol. Sol Cerveza is een internationaal premium bier en bestaat sinds 1899. Het logo bestaat uit onder andere de zon over de horizon en symboliseert de zoektocht naar vrijheid voor de Mexicanen. Wegemans benadrukt dat het succes van dit product zal afhangen van hoe de klanten hierop reageren. Toch verwacht hij dat dit product eveneens omarmd zal worden door de samenleving. Er zit 4,5% alcohol zit erin. Het is heerlijk verfrissend. Vooral als je er een lemmetje in doet, is het die smaak die je aan de einde van een hete, zwoele Surinaamse dag gewoon verdient. Dat je dan met dit biertje die eerste slok neemt en dan denkt van, ha. Ed Wegemans, managing director van de Surinaamse bierbrouwerij. Hij sprak gisteravond tijdens de launch van het nieuwste bier genaamd Sol Cerveza bij de pop-up bar aan de Van Sommelsdijkstraat.